Stoelendans. Ik weet een mooi speeltje, zei Tomke. We zetten de stoelen in een kring en dan lopen we eromheen. Oké, zei Janne-Jo. Ze haalt een stoel onder de tafel weg. Zet hem hier maar, zei Tomke. Hij had al 2 stoelen klaarzet. Cornelia, dan moest ook meedoen. Anders ken het speeltje niet. Oh ja, zei Cornelia. Wat moet ik doen? Dan moest de muziek aanzetten. Cornelia pakt haar telefoon en zoekt een leuk muziekje op. 1, 2, los, roept Tomke. Daar gaan ze, in een optocht achternander aan. Als ze een paar rondjes lopen hebben, zei Tomke. Cornelia, de muziek moet uit. En dan gaan wij op mijn stoel zitten. De muziek houdt op. Tomke gaat gauw zitten. Janne-Jo ook. En Romke springt op een lege stoel. Nou begrijp ik het, zei Cornelia. Hier doen we stoelendans. Oké, wij beginnen op een nij. En ik haal een stoel uit de kring. Wie het aan ze niet op een stoel zit, is oor. Daar gaan ze weer. En nou wordt het spannend. Ze lopen een rondje, nog een rondje en nog een. Ineens stopt de muziek. Janne-Jo zit als eerste op een stoel. Tomke en Romke willen op een andere stoel zitten. Maar Tomke is krek even eerder. Hij ploft op een stoeldel. Haha, dat wist al, Romke, lacht hij. Ja, Romke, kom maar bij mij staan, zei Cornelia. Woef, woef, nee, woef, woef, roept Romke. Ik ben niet al, woef, zie maar, hup. En hij springt bij Janne-Jo op een schoot. Ze moeten er allegaar om lachen. Oké, zei Cornelia, voor deze keer bist al niet door, maar de andere keer wel, als er geen lege stoel meer is. En dan beginnen ze weer op een nij. Nou is Tomke te laat mee als de muziek stopt. En als ze het speeltje nog een keer doen, is Janne-Jo oor. Maar Romke, die kan zo vlug op een stoel springen. Hij wint het speeltje alle keren.